Zo'n eerste oefenwedstrijd, wat zegt dat eigenlijk? Weinig. Zo'n oefenwedstrijd Zuid in die was zelfs nog net al te volle, maar het is wel lekker als je in zijn eerste wedstrijd even wat leuks aan leert te kennen. En dat slaagt het aardig. In de eerste helft is het de 1-0 van Luciano Slagveer. Daarna komt er een kwarte drinkpauze. Ik in de tweede helft zult hij te komen. Het is heat, maar het liep er toch wel wat dat te vallen. De 2-0 komt van Joris Voest, vlindier het hele seizoen blesseerd West uitskekelen, maar nou dus weer waarom. Dit is een aardig moment. Stefano Mazzo maakt het een prima doelpunt. En dit is zijn eerste doelpunt voor Sportclub Heerenveen. Morten Tosby maakt het de 4-0 en dat is dan de rest dan. In de tweede helft dan een zo goed als volslijn naaie ploeg. 10 naaie spelers aan de kant van de ploeg van Lodewegers. Alleen nog keeper Sietsma bleef staan. De opvallendste speler aan de kant van Heerenveen in die tweede helft is Younes Namli. Hij maakt het hier de 4-0. Namli, hij maakt het de 6-0. En doet dat op een prima wijze. De nog jonge Deen, vlinder Oerkaam uit Denemarken, waar Marokkaanse roots, maakt het uiteindelijk de 100. Joey van den Berg prikt hem er nog even in, 8-0. En dan uiteindelijk de laatste goal. De vraag is wel, is hij Joeline of net? Maar hij wordt in elk geval Younes Namli. En die zwaar gaat van een eindstand van 9-0. Een wedstrijd waar 3 nieuwe spelers meedoen. Bijker, Van den Bomen en Kavlan. Van die laatste is het nog wat de vraag waar hij nou een spelen kan. Kan eigenlijk op de hele linkerflank uit de voeten. En dat is de keuzes aan de trainer. En ja, ik voel me overal wel prettig. Waar speel je zelf het liefst? In de basis. Dus, maakt het jou niks uit waar? Nee, als het maar in de basis is. En dan binnen we vanzelfs nog wat benijd wat Heerenveen nog meer drank heeft. En wat de trainer wilt qua transfers. We hadden nogal wat vragen van nodig, maar het antwoord komt er uiteindelijk toch. De selectie is nog niet helemaal op peil, maar we zijn wel al een heel eind in de goede richting. Nou ja, nee, ik vind het altijd wel een mooi fenomeen. Ik stap niet terug uit, want hij nooit zo van voetbaltrainers die dan zeggen van ja, dan moet je bij de technisch directeur zijn in dit geval. Ik denk altijd van ja, de trainer kan toch gewoon zeggen, ik wil nog graag een spits en een keeper, want dat lijkt me goed voor de selectie. Ja, prima, laten we zomaar houden dan spits en de keeper erbij graag. Nou, dan ben je nou tevreden, hè? Dat was mijn vraag. Ja, oké, goed. Prima. Dank u wel. Graag gedaan. Oké. Oké. Goed zo.